Festival di Buchi, sì! Festival di Buchi, sì! Festival di Buchi, sì! Hallo allemaal, ik ben Annemarie Jongbloed en ik schrijf kinderboeken. En een aantal van mijn boeken zie je hier staan. En dit jaar schreef ik 4 verhalen voor het kinderboekenweekgeschenk op Aruba. Voor jullie dus. En op dit moment, terwijl dit filmpje wordt opgenomen, heb ik het boek nog niet. Maar als jullie dit filmpje zien, hebben jullie als het goed is het boek in je klas. En ik hoop dat het er mooi uitziet en dat jullie heel erg gaan genieten van de verhalen die erin staan. En een van de verhalen die ik schreef voor jullie, dat is Sanne en Jules. En dat verhaal wil ik graag voorlezen. Alleen doe ik dat dus niet uit het boek, maar van een papiertje. Sanne en Jules. Sanne loopt met haar ogen dicht. Zonnestralen verwarmen haar gezicht. Ze loopt langzaam, want Jules die houdt niet zo van deze warmte. Rustig aan, zegt Sanne tegen de hijgende hond. De meeste mensen nemen hun hond niet mee op vakantie naar het warme Aruba. Maar Sanne moet wel, want Jules die kijkt voor Sanne. Sanne opent haar ogen en zet haar zonnebril op. Ze kan een heel klein beetje zien. Het is alsof ze door een rietje kijkt of een heel klein rolletje. Maar veel te weinig om nergens tegenaan te botsen. Jules maakt een bocht om een fiets heen die op de stoep staat. Daarna leidt ze Sanne langs een boom. Ook zorgt Jules dat Sanne de overhangende takken van een struik kan ontwijken. Zo komen Sanne en Jules veilig aan bij de ijsverkoper. Sanne koopt een hoorn met 2 bolletjes. Jules vindt een plekje onder een boom waar Sanne op het gras gaat zitten en Jules op haar buik gaat liggen. Sanne likt aan haar ijsje als ze naast zich een stem hoort. Mag ik je hond aaien? Sanne draait haar hoofd opzij en ziet een stukje van een gezicht. Sanne doet Jules' tuig af. Nu is Jules niet aan het werk, dus je mag haar aaien. Aan het werk? Vraagt de jongen. Sanne hoort hem smakken. Jules is mijn geleidehond, legt Sanne uit. Ze helpt mij omdat ik slecht zie. Jules die zorgt ervoor dat ik nergens tegenaan loop. Oh, zegt de jongen. Ik ben Jason trouwens. Lekker ijs hebben ze hier, hè? Ga je zo mee zwemmen? Ja, roept Sanne. Maar meteen daarna, ik bedoel, nee. Ik kan Jules niet alleen laten. Dan gaat Jules toch ook mee zwemmen, oppert Jason. Sanne schudt haar hoofd. Honden mogen hier niet zwemmen. En trouwens, Jules is bang voor water. Maar je bent hier toch niet alleen, vraagt Jason. Mijn moeder is aan het winkelen. Ik weet niet precies waar, zegt Sanne. Ik ging alleen even een ijsje kopen. Sanne denkt even na en zegt dan, ik kan Jules wel even vastzetten aan een boom of een paal. Maar help jij me dan om haar weer terug te vinden? Jason knikt, maar dat ziet Sanne niet. Jason? Vraagt ze aarzelend. Ja, tuurlijk, zegt Jason snel. Dan werk ik voor jou, grapt hij. Sanne vindt het geen leuk grapje. Ze wil gewoon lekker in het water spelen met Jason. Sanne doet Jules' tuig om haar middel. En met z'n drieën lopen ze naar het strand. Nu Jason ziet hoe Jules Sanne veilig om paaltjes, bomen en prullenbakken leidt, bewondert hij Jules. Ik wist niet dat honden zo knap konden zijn, zegt hij. Sanne lacht. Dat zeggen mensen vaak over Jules. Bij het strand vinden ze een plekje in de schaduw voor Jules. Sanne maakt de lijn vast aan de stang van een parasol. Jason heeft dan een zwembroek aan en Sanne besluit in haar onderbroek te gaan zwemmen. Als ze de zee ingaan, dan piept Jules. Het is goed, Jules, roept Sanne naar haar. Ik ben zo terug. Jules piept nog een keer en gaat dan liggen. Maar ze blijft naar Sanne kijken, alsof ze voelt dat er iets zal gebeuren.
Het water is heerlijk koel. Steeds als er een grote golf aankomt, pakt Jason Sanne's hand en springen ze samen in de golf. Soms vallen ze om, gaan kopje onder en komen dan proestend van het lachen weer boven. Maar dan gaat het mis. Er is een hele grote golf. Jason vergeet Sanne's hand te pakken en Sanne ziet de grote golf niet. Die duwt haar tegen haar rug, trekt haar onder water en sleurt haar mee verder de zee in. Ze krijgt een grote slok zout water binnen. Het lukt Sanne om met haar hoofd boven water te komen. Als ze wil gaan staan, voelt ze geen zand meer onder haar voeten. Watertrappelend probeert Sanne iets te zien. Maar ze ziet nu helemaal niets door dat felle zonlicht. Om haar heen voelt ze water. In de verte klinken stemmen. Ze is vast heel ver van het strand. En waar is Jason? Sanne's benen worden moe. Wat moet ze doen? Ze weet niet welke kant ze op moet zwemmen om op het strand te komen. Tranen prikken in haar ogen. Was ze maar niet gaan zwemmen. Was ze maar bij Jules gebleven. Plotseling hoort ze geheig. Is dat? Jules, roept Sanne. Ze voelt Jules natte snuit tegen haar gezicht. Dan pakt ze het tuig vast en zo zwemmen ze samen door het water. Sanne moet al haar kracht gebruiken om met één arm te zwemmen en met haar andere het tuig vast te houden. Maar voor Jules is het nog harder werken. Zij heeft het zware tuig op haar rug. Toch lukt het hen om het strand te bereiken. Daar staat Jason op en neer te springen. Ze heeft je gered en ze is zo bang voor water. Echt, Sanne, je had Jules moeten zien. Ze rende met parasol en al naar de zee. Gelukkig raakte haar riem los van de stang. Ik hoef Jules niet te zien om te weten hoe geweldig ze is, zegt Sanne. Terwijl ze samen met Jules lang uit op het strand ligt. Sorry, ratelt Jason door. Ik vergat je hand te pakken. Daardoor wist je niet dat die grote golf eraan kwam. Echt stom van me. Je hebt meer aan Jules dan aan mij. Maar Sanne lacht. Misschien moet je naar de hondenschool, net als Jules. Ze aait Jules natte vacht. Je bent een dappere hond. Ja, Sanne is slechtziend. Ze ziet dus weinig, heel weinig. En misschien denk je nu, hoe zou dat dan zijn als je heel weinig ziet? En misschien wil je dat eigenlijk ook wel eens een soort van uitproberen. Nou, wat je kunt doen, is bijvoorbeeld een doek, of dit is dan een theedoek, gebruiken. En die knoop je voor je ogen. Dus die doe je om je ogen heen en achter je hoofd maak je een knoop. Of je vraagt of iemand anders dat voor je doet. En dan ga je zelf door de klas lopen of op het schoolplein, misschien zelfs op het strand. Hoe is dat dan als je niks ziet? En misschien is het dan fijn als een van de andere kinderen jou gaat helpen. Hoe gaat hij jou dan helpen om door de klas te lopen, nergens tegenaan te botsen, niet te struikelen? Misschien kun je iemand een hand geven om te helpen. Of vertellen waar je bent. Probeer het maar eens uit. En dan kun je een beetje ontdekken wat Sanne eigenlijk elke dag meemaakt. Nou, dat was één van de verhalen. Ik heb er nog meer geschreven en ik hoop dat jullie juf of meester die aan jullie gaat voorlezen. Weten jullie trouwens dat het kinderboekenthema gaat over beroepen en wat je later wil worden? In het boek, wat jullie dus hoop ik in de klas hebben, staat er ook een gedicht. En dat gaat daarover. En dat heet Later word ik. Ik heb echt geen idee wat ik wil worden later. Zwemjuf lijkt me echt een ramp. Ik hou niet van dat water. Bij de bank ga ik niet werken. Ik hou niet van getallen. En bergbeklimmer word ik zeker niet, want ik ben bang om te vallen. Een ober loopt steeds heen en weer. Vermoeiend vind ik dat. Een tekenaar maakt mooie dieren. Maar mijn vis?
lijkt op een rat. Een nieuwslezer vertelt slecht nieuws en een bakker moet vroeg op. Een kapper staat de hele dag. Nou, en ik sta liever op mijn kop. Metselaar of timmerman, dat lijkt me niet verstandig. Net als loodgieter of schilder, want ik ben heel onhandig. Dierenarts misschien, maar ik hou niet van zieke dieren. Zal ik dan boer worden? Oh nee, ik ben bang voor stieren. Het leukste beroep van de wereld. Denk jij dat het bestaat? Ik weet niet wat ik worden wil. Maar het is nog niet te laat. De kat luiert in de vensterbank. Hé, ik weet wat ik word later. Ik word gewoon een luiwammes, net als die luie rode kater. Heel lang geleden, toen ik een jaar, nou ook zoals jullie leeftijd, ongeveer een jaar of 7 was, toen wist ik eigenlijk al dat ik graag schrijver wilde worden. En ik ben blij dat ik dat ben gaan doen en ik werk hard, ik schrijf veel en dat vind ik leuk. Maar ik luier ook graag, net als deze kat. Stel je voor dat je zou mogen kiezen wat voor dier je zou worden. Welk dier zou je dan willen zijn? Misschien een kat? Of ben je liever een hond of een muis? Of een vogel? Of een krokodil? Misschien vind je het leuk om dat dier wat jij graag zou willen zijn, om dat te tekenen of te schilderen. En nog leuker, om er een verhaal bij te verzinnen. Want waarom wil je eigenlijk die kat of die vis of die vogel zijn? Nou, misschien mag je van juf of meester daar meteen al mee beginnen. En lekker gaan tekenen of schilderen. En schrijven. Hoe dan ook, ik wens jullie een hele fijne kinderboekenweek. Met heel veel leesplezier. Festival de Boekie!